zit hier achterbij. Goedemiddag. Wat fijn dat u hier allemaal bent gekomen. Wij zijn de cabaretploeg, de jeugd van toen. En wij spelen vanmiddag een reis door de tijd. Maar voordat wij daarmee gaan beginnen, gaan we ons eerst eventjes aan u voorstellen. Dat zijn de man die zich als een vis in het water hier bij zich thuis voelt, Klaas Duursma. De man van het licht en geluid, Henk Menger en Rieke Schooling. En dan hebben we een man in ons midden die van alle markten thuis is, Jaap Bruinenberg. Ik heet Margreet Scholing en ik doe de presentatie. Dan komen de dames. Pia Schaaphok. Dini Kors. Ellie Hoff. En Anneke Bruinberg. En de dames beginnen met het openen. Snel even een wasje in de droger en klaar, binnen een uur, dan ligt het weer in de kast. Ja, dat was toch vroeger een dagtaak. Een dagtaak. Veel op de hand werden gewassen. Dan moest het drogen op de bliek of op het rekje. We waren er een dag mee bezig. Ik zat het denk ook wel eens aan mijn oma. Hoe die bijvoorbeeld vroeger koffie zette. Dan had ze zo'n grote vierkante koffiemolen. Die deed ze tussen de knieën en dan de bonen in. En dan draaide ze eraan. En dan deed ze dat in een kan. En dan kwam dat op zo'n Pieter Hulli-stelligie. En dan prutte daar die koffie. Je kent dat. Mijn moeder, die deed het al wat moderner. Die had een wandkoffiemolen. En daar deed ze dan ook de bonen in. En dan zat er zo'n vierkant glaasje onder. Want zij had een van DE van de punten. En dat deed ze dan ook in een filter, kwam dat. En dan kookte ze water en dan zwom ze dat op. En die geur van die koffie, hè, als ik mijn ogen dicht doe, dan ruik ik dat nog wel eens. Tegenwoordig heb ik allemaal in een pet en een cup. En dan mag je kiezen uit verschillende koffiesoorten. Dan krijgen we latte macchiato, we krijgen, noem eens wat we allemaal krijgen. Ja, precies, heel veel koffiesoorten zijn er nu. Vroeger hadden we dat niet. Zomaar even hoe het was. We gaan nu terug naar de tijd en dat is een heel eind terug naar Heintje Davids. Heintje Davids, ze zong altijd hele mooie liedjes. Je kent niet het liedje van We gaan naar Zandvoort. Ze zong ook vaak liedjes met haar broer. En daar hebben we een hele mooie potpourri van gemaakt. Nou, ik hoop dat ze er al wat klaar voor zijn. Even, zijn we er klaar voor allemaal? Dan gaan we nu beginnen. En nogmaals, een hele fijne middag met de jeugd van toen. Gewoon bereik je nooit.
kwartje. Of je Grieks, Latijns en 20 talen kent. Gerust, het leven tandje. Je verdient je dat je aan de touwtjes trekt. Maar ach, het leven smijt je heen en weer. Als je voor een dubbeltje geboren bent, bereik je nooit een sterven meer. De olieman heeft een mondje opgedaan. Daar rijdt hij mee als een vorst door de Jordaan. Maar s'avonds om 8 uur dan is het uit met de pret. Want dan stopt zijn vrouw de slinger onder het bed. Tuf, tuf, tuf. Gehaald. En ook de horecagelegenheden maken overuren. Was dat vroeger ook zo? Nee. We gingen niet naar een horecagelegenheid om te eten. We gingen met z'n allen naar oma en kregen nieuwe kleren omdat het kerst was. Ik kan me nog herinneren dat ik bijvoorbeeld kreeg hele mooie nieuwe lakschoenen. En voordat we weggingen voor het kerstmaal bij oma, dan poetste mijn vader ze op. Met slaolie. Zo is het nu, hè? Ja. Vroeger was het toch heel erg anders. En we hadden ook helemaal geen telefoon. Als je telefoon had, dan kwam er een bakje naast te staan. En als de buurman dan kwam, dan kwam daar een dubbeltje in voor het telefoongesprek. Als je geen telefoon had, ja, dan kreeg je post. Dan kreeg je een brief. De postbode bracht een brief. Maar wat stond er nou toch in die brief? Ach, buurvrouw. Kijk eens wat ik voor u metgenomen heb. Ach, wat toch prachtig. Ach, buurvrouw, joh, verwend mijn vuist vullen. Daar valt me wel wat mee. Ach, ik hoop het toch zo dat Rolof thuis komt. Ja. Hè? Ja, buurvrouw, dat hoop ik ook. Maar ja, het is niet naast de deuren, hè? Nee, dat is waar. Zal ik het boembeerbies voor je in de vuurkamer zetten? Nee, nee. Laat hier maar staan. Want ik heb de kachel nog maar krek aanzet in de vuurkamer. Oh, ja. Ach, het is zo prachtig. Ja, mooi, hè? Maar buurvrouw, de leste bus, die kan toch nog om 8 uur komen? Oh, dat weet ik niet zo precies, hè. Maar komt Rolof nog niet thuis,
dan helpt Rieke jou nog even op. En weet je, dan ga je mooi met ons mee naar de kerken. Nou, buurvrouw, blijf toch liever thuis. Maar mijn zwager, die wil ook nog komen, zie. En dan ga ik wel met mijn zwager. Oh, nou, mooi. Mooi aan beurt, ja. Ja, je weet het. Mocht er wat wezen, komt Rieke altijd nog even langs. Ja. Nou, goeie hè? Dankjewel, buurvrouw, hè. Dankjewel. Doei. Dankjewel. Ja, jongen, het is een brief. Die is van september. En daar schreef hij dan wel in. Moeke, misschien kom ik met de kerst wel thuis. Goeie buurvrouw. Dag. Kijk eens. Lekker de stoof, Peetjes van jou. Ah, dankjewel, buurvrouw. Kom je dan toch thuis? Ja, dat hoop ik al, ja. Ja. Mooi. Fijn, nou, ik moet weer gaan, hè. Want onze kinderen, hè, die komen... Dankjewel, buurvrouw. Dankjewel, hè. Hoe zien ze dat weer eigenlijk? Ja. Ja, het was vroeger bij Heur ook wel heel anders. Ach nee, dat mag ik ook niet zeggen. Dat heurt ook niet zo. Goeie buurvrouw. Daar. Nou, dan moet je eens even zien. Dat ook weer. Ach, ja. Vier plakjes krentenbrood. Twee voor jou en twee voor Olaf. Hé. Hey. Dankjewel. Is het er nog niet? Nee, maar de lesterbus is er ook nog niet, hè? Oh. Ik kan met de lesterbus komen. Nou, ik hoop het voor je. Ja, onze kinderen zitten al in kerk, maar die moesten oefenen met koor. Oh. Maar puur, het is zo, hè? Kleine kinderen, kleine zorgen. Grote kinderen, hele grote zorgen, hè? Nou, ik wens je toch een hele fijne avond, hè? Dankjewel, buurvrouw. Goed, en gezegende dag. Ja, jij mag, buurvrouw, hè? Bedankt, hè? Doei. Dankjewel, hè. Ja, prima. Ik doe het nog niet. Want dan denken ze dat ik voor ben. Dat de zoon toch nog kwam, hè? Ja. We gaan verder met een reis door de tijd en we gaan ook een kijkje nemen bij de rijke lui. Mevrouw die zou wel heel graag een butler willen en ze bespreekt dit met haar damespersoneel. Nou, daar heeft Catharina wel een oplossing voor. Mijn broer kan dat wel, mevrouw. Hoe dat gaat en afloopt, dat ziet u nu. Ze is weer helemaal de komt allemaal op elkaar verkeerd. Hoe vast? Vast en zeker. We gaan ons gang wel, er zal altijd wel wat van komen. Ja, ja. Merkt het ons ook allemaal een keer wat er gebeurt hier. Nee. We gaan gewoon ons werk doen en anders ook niet. Francine, is het zilver gepoetst? Ja, mevrouw. En Catharina? Heeft de kruidenier de bestelling gebracht? Ja, mevrouw. Fijn.
Katharina, kan jouw broer ons helpen? Ja, mevrouw. Hij kan ieder moment hier zijn. Francine? Ja, mevrouw. Ik wil graag hier een stoel. Dat is goed, mevrouw. Francine? Ja, mevrouw. Ken jij de broer van Katharina? Bettes, mevrouw. Ja, hij is een hele goede butler. Ik verwacht jouw broer. Ja, ja, Bettes. Kom, Jan. Kom. Kom, Jan, hierheen. Kom. James, je weet dat er 6 gasten komen? Ja, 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 natuurlijk. Hier is uw stoel, mevrouw. Dankjewel, Francine. Maak je naast alles tip top in orde, ja? Ja, mevrouw. Ja, mevrouw. Heb je de juiste glazen? Ja, die heb ik. Ja, mevrouw. Ja. Ja. Je weet dat de gasten eerst hier ontvangen worden? Hier? Hé, hey, mevrouw, dat wist ik niet. Hé. Hey. Dan weet je het nu. Ja, ja, mevrouw. Ja. Stuur James even deze kant op. Ja, goed. Mijn broer heet Bettes, mevrouw. Ja. James, wij gaan even oefenen. Ja. De gasten worden hier ontvangen en gaan het glas heffen. Laat eens proeven. Dat smaakt nou meer, hè? Nee, het smaakt niet naar meer, maar is uitstekende wijn. Wij gaan even oefenen hoe de gasten hiernaast aan tafel komen te zitten. Ja, James? Ja, mevrouw. Ik zit hier aan deze zijde. Ja, mevrouw. Mijn man zit aan de overkant. Ja. Hier zit Freule Klinkenberg. Dan Odette Germain van Halsteren. Mevrouw Biedermeijer. Majoor Klinkenberg tegenover. Hugo van Halsteren. En Eduard Biedermeijer. Is alles duidelijk, James? Nou, niet helemaal. Nee. Hier zit wat en hiernaar zit ook wat. James, de gasten worden eerst hier ontvangen. Oh, de gasten komen eerst hier. Ja, dat is begrip alles. Mevrouw, mevrouw, de gasten komen de oprijlaan al. Dan moet ik ze verwelkomen. Ja, ja.
kom, we nemen gewoon warm. Lekker jongens, even een hartje knippen. Oh, wat groep. Maar moeilijk is het. Ik ga je maar leren. Als de gasten er ben en je moet de drankjes wegbrengen, lust het mooi en dat pas je missen. Dan doe je het in zo. Dan dus zeg je, alstublieft mevrouw. Alstublieft mevrouw. Alstublieft meneer. En aan de rechterkant er zo erin zetten, dat glas. Je moet hem heel netjes. Aan de rechterkant. Ja, maar doe. Ja. Alstublieft meneer. Ja, zeg, dank u wel mevrouw. Nee, ook alsjeblieft. Dat gaat helemaal, komt op de kop verkeerd. Ze zit hier nog al aan de kop. Oh, is het? Maar is het ver? Dat kan weer hier niet. Dat kan helemaal niet. Ze zit daar al. Gelukkig heb ik met de kok afgepraat dat ik nog wel even wat lekkers van ons heb. Geef mij ook even wat lekkers. Ja, hier. Zo. Proost! Dat is groot, hè? Oh, we zien het aan de kant. Ja, hoe komt het? James! Ik wil hiernaast graag 8 glazen wijn. Komt in orde, mevrouw. Rustig lopen en kijk uit. Moet onderweg op pruut, mag toch wel wachten? Nee. Doe maar. Rustig aan en kijk uit, hè? Want het gaat al zo daar hier. Zo, rustig aan. Ja, ik denk niet dat het is. Rustig. Nou, kijk eens in mijn boekje wat ze allemaal opschreven. En dan. De heer Hugo van Halsteren? En die majoor, dat is een gevaarlijk mannetje. En Francine moet de ontvangsthal aankleden. En dan ben ze daar. Oh, gut, wat zullen we doen? Meer kan gaan. Arme
waarom toch zo verwacht? We zullen aan onszelf te wonder gaan. Eens dan zullen wij gelijk zijn net zoals we eenmaal kwamen. Eens dan is het voorbij voor hen die nooit de zon tot leven zagen. Leven duurt maar even, alles in het leven gaat voorbij. Mooie dingen die je wilt beleven, als een schaduw vliegen ze voorbij. Toch komt de tijd dat wij zullen begrijpen, dat het zo niet verder meer kan gaan. Arm, rijk, maar of zwart, waarom toch zo apart? We zullen aan onszelf te onder gaan. We zullen aan onszelf te onder gaan. Vroeger, daar kwam de baas met zijn vrouw nog wel eens bij het personeel op bezoek. Ook nu, dus hoog bezoek. Kun je me ook even helpen? Ik ben doodziende. Ach, ik krijg de knoop niet dicht en de spijk niet. Nou, kom maar even hier. Nu hoef je toch niet zo zenuwachtig te wezen. Ja, maar er staat toch hier wat op het spel. Die bijna. Nou, één verkeerd woord, hè. En die Johan Rabbelsen, die neemt zo niet plek in. Ach, zeg Anton. Als je was en een vrouw er nou bent, hè. Ja. Dan moet je ook wat praten. Je bent altijd zo stille. Ja, maar er staat ook wel heel wat op het spel, heb je net, hè? Ja, weet ik wel. Weet je wat je doet? Nee. Ga maar even zitten. Oh. He? Wordt daar beter. Ja, en zucht maar even die. Komt allemaal op. Komt wel goed, hè? Dit is buurvrouw. Oh ja, mooi. Ik wil graag een stoel hebben. Oh ja, alsjeblieft. Dankjewel, buurvrouw, hè? Dat is een mooie. Wat was dit nou? Nou, ik zal je dat doen. Zo, hier moet je baas zitten en hier moet zijn vrouw zitten. En ik heb nog één up nodig. Nog één, wie dan? Sitske. Jong zuster? Ach, god nee, hè. Die verprutst mij alles. Ach, nee. Ach, één verkeerd woord, hè. Zal ik je wel vertellen. Zij is in stand. Als ze ook maar één druppeltje wind drong, hè, hier de schoonste mappen te gaan vertellen. Ah, dat valt op met. Kijk, zij kent het wel wat pratende hond. Zij is wel een gezellige meid. Zo, goeie. Ja. Hoi. Ben ik al. Zo. Ja. Zo. Ja. Heb je een eigen stoel? Nee, die heb ik van de buurvrouw leeg. Kijk, vandoor moet Anton zijn baas opzitten. Hier. Ja. En hier is uw vrouw. Ja, snap ja. Je wel? Ja, wat een drok, dan niet? Nou, ja. Maar zit er maar niet over in een zwagertje. Vertel wel even een mooi mopje. Nee! En nog niet over mijn wegpraat. Wat is dat denk ik voor? Nou, zie je, als ik bel, dan komt de buurvrouw de hapjes en de drankjes brengen. Natuurlijk. Ja, deftig, hè? Ja. Ja. Nou. Ja, natuurlijk. Ik ga verder. Komt u maar verder. Goedenavond. Goeie. Ik ben de zuster van mijn zuster. Ja. Ja. De zuster van mijn zuster. Goeie. Goedenavond. Dag meneer. Goedenavond. Dag mevrouw. Anton was de naam, geloof ik. Kom maar terug, ga maar mooi zitten daar. Dat is een mooi stoeltje voor jou. Ga maar mooi zitten, hè? Hier, ja. Dank je voor zitten. Oh, stop. Ja,
Ik zit natuurlijk op de stoel van de buurvrouw, maar dat moet Jo zeggen. Dat moet je ook zeggen. Ja. Oh, nou, kijk eens. Ja, dank u wel hoor. Zo. Ja, was los. Er komt er geen woord uit. Ik is buurvrouw. Oh, geweldig. Je bent de happies. Mooi, dankjewel. Lekker. Dankjewel. Ik haal de drankjes wel even op. Liek me mooi. Okay. Ja, die haal ik wel even op. Goed idee. Ja, zo. Wonen jullie hier gezellig? Ja, hè, ja. En we gaan ook nog verbouwen. Nee, zo, kijk eens een man. Zo, wacht maar even, hè. Komt wel goed. De fles is zo. Kijk eens, een lekker glasje port voor jou. Dank u wel hoor. Alsjeblieft, een lekkere jongen, je never voor jou. Dank u wel. Ik neem ook maar een lekker glasje port. En twee glasjes sinaasappelen in de kiks. Nou, kiks dan. Alsjeblieft, hè. Zo. Zo. Nou, ook maar even een hapje. Ja. Alsjeblieft. Dank je wel, hoor. Ze krijgt helemaal niks. Smaakt goed hoor. Ja, heerlijk. Dus jullie zijn zussen? Ja, dat klopt. Ja. Wij hebben nog nooit kennis gemaakt, hè? Nee. Maar dat niet. Dat komt wel. Dat komt wel. Ik zeg proost. Ja. Proost. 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 Zeg, waar heb je al de boekhouder? Ik heb nog niet. Ach, heden. Mag ik niet vragen? Ach, natuurlijk. U mag alles vragen, hoor. Ja. Nou, ik ben Sitske. En hoe heet je? Freek. Freek. En mijn vrouw, dat is Gineke. Ja, ja. Maar nee, die buurvrouw die komt niet meer. Die heb ik naar Rust gestuurd. Ik kan het gewoon wel. Ja. Zullen we nog even nemen, Freek? Nou, dat is een goed idee. Ja. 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 Lekker, hè? Ja. Maar hoe heet eigenlijk die oude boekholder ook nogal meer? Dat is Sibren Sietsma. Oh, ja. Ja, Sibren Sietsma. Ja, Freek, die gaat toch binnenkort met pensioen? Ja, ja, dat is bekend. Hm. Hè, Anton? Ja. Nou, Freekie. Proost. Maar hebben jullie al een opvolger? Ja. Oh, Freek, je moet lusten. Ja. Er was dus een man, hè? Ja. En die was dus zo verliefd op Audrey Hepburn. Ja. Hij zei dat ik er beter op zit dan zo'n politiebureau. Ja. Ik denk dat we er nog manieren nemen, niet? Nou, want, ik heb er bijna op, ja. Ja. Heerlijk. Want dan kun je het beter verpissen dan van de pakstriekers. Oh, wat niet dan? Ja, toch? Oeh, ik heb mijn grapje. Wat ben jij zo'n vrolijke tante? Ja, maar Anton, je zei dat je hem zulke deftige mensen waren. Maar, dat jullie twee zussen zijn, hè? Ja. Ik geloof het niet. Nee. Jullie lijken op totaal niet op elkaar. Nee. Kijk. Ja? Bij mij? Ik heb veel hart voor die deur. Oh, en bij Janke?
Een buurtje Glanda. Mooi, hè? Ja. Ja, joh. Oh, kan ik nog van het toilet gebruik maken? Ja, zeker. Komt u. Oh, blijf maar zitten. Ja, dat doe ik wel even. Kom wel goed. Kom maar even met me. Kom maar. Ja, neem u daar nog maar een stukje kaas in. Ja, nou, lekker hoor. Vreek, ja. Joh. Kom ook even met me. Dan vertel ik jou nog even een lekker schuim op. Kom maar. Kom maar even met. Kom maar. Ja, dat doen we. Die promotie heb ik wel vergeten, dat zie je denk ik wel. Dat heette nog van mij je zuster erbij aan. Ik heb het je maar gezegd, wat helemaal niks. Oh, niks. Nou is mijn schuld allemaal. Nee, mijn schuld. Ik heb er niet bij aan. Nee, maar je zegt geen woord. Je zit maar een beetje zo als de hop klaar en je zegt helemaal niks. Kwam ik er wel tussendaan? Ja, man. Zei... Kwam ik er wel tussendaan? Nou, ze is tenminste wel lollig. Nu niet dat maar nog. Ja, nou, je bent nou ook zo stille, man. Je zegt niks. Ja, nou, maar dit is wel de baas. Broodje maken, moeten. Ook al is het de baas. Wie is het zo? Ja, ze zijn de grootste lol. Ja. En wij zitten hier achter een leeg glas. Oh, wat ja. Is het toch gezellig. Ja. Maar wij moeten nu toch wel echt naar huis. Oh, mooi. Ja. Wij moeten wel naar huis. Ja. Ik heb slecht nijs. Deze gasten, hè, die wil naar huis toe gaan. Ja, ja, ze ja, moeten ja, naar huis toe gaan. Ja. Ja. Maar jullie waren een eigen bewoner. Ah, ja. Ja. Dan moet het hoge bezoek niet natuurlijk. Het mooie lied op een mooie Pinksterdag mag natuurlijk niet ontbreken. Klaas en Jaap. Mooie Pinksterdag, als het even kon, liep ik met mijn dochter naar het handje in het parkje, te kuieren in de zon. Gingen maar de liefjes plukken, eentjes voeren eindeloos. Kijk maar af, je jurk wat nat, je handje. En papa boos. Vader was er mooie uit. Vader was de baas. Vader was er duiden in gemengeling van onze lieve Heer Sinterklaas. Ben je bang voor het hondje? Hondje bijt niet. Papa zegt dat hij niet bijt. Op een mooie Pinksterdag, met de kleine meid. Als het kindje groter wordt, roosie in de knop. Zou je tegen alle grote jongens willen zeggen, van de thuis en laatste op. Hebt u dat nou ook, meneer? Ja, wel meneer, precies als iedereen. Op een mooie Pinksterdag, laat ze je alleen. Het was moet onze zonde zijn, kan ook nog vandaag. Kan van de behandel zijn, of van de Franse zangers zijn, of iemand uit de naam. Van de kop van smeken en gaan preken, tot hij puur ziet. Van zeg pas op, mijn kind, dat hondje bijt, ze luistert niet. Van de is een hypocriet. Is een nul. Vader is een enkel en alleen maar voor de centen en de rest is voor de doel. Kwam dat ik nog één keer met mijn dochter aan het handje lopen kon. Op een mooie Pinksterdag.
samen in de zon. Op een mooie Pinksterdag, samen in de zon. Samen in de zon. Marleen, niet ontbreken. Vor dem großen Tor stand eine Laterne und steht sie noch davor. Da wollen wir uns wiedersehen, bei der Laterne wollen stehen, wie einst die Marlene, wie einst die Marlene. Unsere beide Schatten sahen wie eine aus, dass wir uns so lieb hatten, das sah man gleich daraus. Und alle Leute sollen es sehen, wenn wir bei den Laternen stehen, wie einst die Marlene, wie einst die Marlene. Und wieder zu den Fronten ruft das Militär. Doch dieses Mal, da gebe ich meinem Mann nicht her. Ich will nicht bei der Laterne scheinen, dort ewig stehen und traurig sein und warten, warten, bis sie kommen. Er starb den Höllentod. Ich will nicht bei der Laterne stehen, ich will den Krieg nie wieder sehen und warten, bis sie kommen. Ich sage nein, ohne mich, Lili Marleen. Met Lili Marleen. We gaan nu even pauzeren en we zien jullie graag straks terug. Ja, dat kan niet zien, het moet de hoofd worden. Ik ga weer weg. Allemaal voorzien van koffie en thee, denk ik. Dan gaan we weer verder. En ik weet niet zo goed waar ik moet beginnen, want het leven gaat natuurlijk gewoon weer verder. Toneelverenigingen opgericht, kegelclubs. En we gaan ook met z'n allen op dansles. Er wordt echt van alles bedacht. En ook wat we nu gaan doen. Muziek! Thank you.
U weet denk ik wie ik bedoel. Vrouw Adema. Nou, goeiedag. Maar je kent mij vast nog wel. Ik ben Gerrit Adema. Dat weet je dus. En ik ben trouwd met Berend. Dat weet je hem vast ook wel. En mijn oudste zuster woont ook altijd nog in Apeldoorn. Maar je wist niet dat ik uit een gezin kom van 5 kinderen. Ik ben de jongste. Maar toen ik geboren ben, zei mijn vader tegen mijn moeder, Trien, dit is de leste, ze wandelen niet mooier op. Nou hoor ik dat ze het hier hebben over een reis door de tijd. Ach, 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 ik kan nou aan denken dat ik vroeger verkering kreeg met Beert. Wat was dat? Hij fietste kilometers, kilometers om naar zondags in bij mij te komen. En op de kilometers fietste hij weer naar huis. En dan in de week schreef mijn kader ook nog brieven. En dan was het woensdags en dan ging ik naar huis toe en dan lag er alweer een brief. Ik heb ze ook lang, heel lang bewerkt. Want wat schreef bij mijn kader dan allemaal? Ik kan me nog wel herinneren dat er in één van die brieven stond. Griet, ik hou zoveel van jou. Ik ga voor jou door vuur en vlam. Is niet prachtig? Dat stond in die brief. Maar onderaan de brief stond, als het zondag regent, kom ik niet. En dan de ooievaar. Kinderen geloven toch aan de ooievaar? Nou, zo kom. Grote gezin vroeger. Zo was er ook een gezin. Die vrouw, die loopt op alle dijken, moest al het negende kind kriegen. Het was in de zomer, het was warm. Ze komt in de keuken, grote tafel. Er zit een geoogste jongen, zit aan de keukentafel te huiswerkenheim. We hebben met een bacano-doosje aan het speulen. En de passussies en de poppenhoek met poppen. En iemand die met zijn holten, autopet, die buurt en een peer in de zandbak. Het was zo rustig en het was zo mooi. En moeder zegt tegen die oudste zoon, weer even oppassen, want ik ben zo moe, dan ga ik even een half uur die liggen. Is goed, moeke. En als ik dan van bed af kom, gaan we dan met ons allen even een kopje thee brengen. Ze ging naar de slaapkamer, maar de achterdeur stond open. En ik zeg nog eens, het was zo mooi rustig bij die kinderen. En daar komt dominee aanlopen, achterom, en die komt naar binnen. En die zegt tegen de jongens, is Moeke er niet? Jawel, zegt die jongen, Moeke ligt helemaal bij, want Moeke is zo moe. Ach, zegt dominee, dat is ook te begrijpen. En de jongste die springt over en, dominee, we krijgen binnenkort een broertje of een zusje. Ja, zegt dominee, daarom kwam ik hier ook nog even langs. Fijn, hè? Ja. Maar met dat die dan nog zo bij de tafel staat, komt er een ente binnenwaggelen. De dominee zegt, oeh, kijk, hier komt een eend, die moet weer naar buiten. Nee, zegt die oudste, dat is onze ooievaar. Nee, zegt de dominee, dat is niet een ooievaar, dit is een eend. En een ooievaar, die staat veel hoger op zijn pootjes. Ja, zegt die oudste, die is hier zo'n fijke derde streep, die heeft hier de poten verslepen.
dan, de jongen van jaar of 19, 20 jaar vroeger, had alles vullen van Amsterdam heur nou, want daar was het, hè? Ze waren er nooit geweest. Het zal altijd wezen, want daar hadden ze zo'n grote verwachting voor. Die roze buren, hè? Daar hadden ze zoveel van gehoord. En op een dag, daar gingen ze naar Amsterdam. En goed, op de gevels letten. Centraal Station was die kant weer uit, want ze moesten ook niet verdwalen door in zo'n grote stad. Maar ze kwamen in die roze buurt terecht. Het was nogal wat drok. En die beide jongen, die leukten zo eens even hennen. En die keken zo eens even om hun hennen. Nou, zei die ene. Wat valt mij dit slim tegen? Ik had gedacht dat het hier zo'n rijkdom was. Moet je eens kijken, zei mijn geer. Geen gedien verdrukken. Ja. Ja. Hoe maar geen meubels, dan hebben wij toch thuis veel beter. Dus dan heb ik alleen nog maar een bed. Nou, zei die andere whisky. Zijn we hier nog geen kleed, maar hier heb ik niks aan. Nou, ze zeggen, we gaan hier weer weg, want hier is niks aan. Ze zijn dan weer uit die buurt weglopen. En in straat verder, er stond een donker vrouwtje onder een lanternpaal. En die zegt tegen die man, tegen die jongen. Ga met mij huis. Ik jullie verwennen 25 koelen. Zo. Ze kijken elkaar er eens aan. Kom naar mijn huis. Ik jullie verwennen 25 koelen. De jongen zegt, waar woon je? Waar kom je weg? Ze zegt, uit Ghana. Oh, zei de jongen, dat kunnen we niet met je met een zwuste veer van. En dan misten wij zo meteen de les te trein. Slim. Zo ging dat vroeger. En moet je nou de kinderen in de school eens horen. 10, 11, 12 jaar. Ze weten alles. Ze weten alles. Zo vroeg de juffrouw in de klas. Wie van jullie weet waar het geboortecijfer het laagst is? Wie weet waar het geboortecijfer het laagst is? Piet steekt de vinger omhoog. Juffrouw zegt, zeg het eens Piet. Weet jij waar het geboortecijfer het laagst is? Ja, hij zegt, ik denk in de bejaardenhuizen. Ja. Maar goed. We leven nou in deze tijd. Huh? Ja. Bernd en ik. Ga nooit voort. Want Bernd wil nooit voort. Bernd is altijd liefst met thuis. En meestal, vooral zo nooit veel jaar weer aankomt, dan bak er weer helemaal wat rij van binnen. Want dan hoor ik die vrouw nu, die gaat met de camper voort. Die gaat 10 dagen met mijn bus race voort. En die gaat daar heen en die gaat daar heen. En wij willen altijd thuis. En dan ben ik ook wel eens jaloers op die vrouw nu, want die hebben zo veel van de wereld zien. En ik heb nooit wat zien. Dat lessen vaak ook een beetje verkeerd in het hoofd. Ik zeg tegen Bernd, waarom gaan wij nog nooit eens voort? Ik wil zo graag overal hennen. Doe het dan ook eens om mij, als je niet voort wil, doe het dan om mij. Ik zeg, ik wil wat van de wereld zien. Ik heb de deur dichtgeklapt en ik ben naar boodschappen gegaan. Toen de Rome kwam, lag het atlas op de tafel. Zo. Ik zeg, wat is dit? Waarom ligt dat atlas hier op de tafel? Nou, Bernd zei, dan moet je eens even inkijken, moet je eens even hennen bladeren. Ik zei, wat voor dan? Nou, hij zei, je roze nogal wat, je wilt toch wat van de wereld zien? Onze trouwdag, praten we nooit over. Maar dan gaan we een dag voort. En dan moet ik ook zeggen, dan mag het ook wat kosten, hè? Ja, dan pakt Bernd uit. Ik zeg je hem niet wanneer, maar het is in de zomer en het is altijd mooi weer. We treffen het altijd. We kwamen van de zomer weer op een mooi terrasje. Koffie met gebak. En slagroom en alles erop en eraan. Het was er nog niet zo drok. Maar we zaten zo mooi met ons bij onze trouwdag. Er komt een man en vrouw, een stelletje. Wie die jongen als ons, die komt zo schuin voor ons zitten. En die man, vrouw, die man die was zo galant. Ik pakte haar jasje, legde dat mooi op de stoel, schuif die stoel netjes aan. Bernd zag het en ik zag dat ook. Dat kon de ogen er ook niet aan volgen.
En hij praatte zo mooi tegen haar en hij was zo galant. En hij streek weer eens even zo over de hand. Hij aaide haar ook eens even zo om de kin. Hij legde ook wel eens even de hand zo om haar schouder. En ik zeg nog eens, ik kon het ogen niet over. Ach. En weer streek hij haar over de hand. En weer even zo. En toen begon hij ook nog op weer om te tuten. Oh. Ik zeg, Beert, dat moest hij ook nog eens doen. Ja. Beert zegt, ik kijk wel uit, wat denk je wat die man doet als ik op die vrouwen begin te tuten? Ja. Ik zeg, man, dat bedoel ik niet. Wat hij bij hun doet, moet je ook nog eens weer bij mij doen. Dat deed je vroeger ook. Vroeger aan je mij ook zo eens een mannie kennen. Ja, zei Beert, Griet, vroeger toen was het ook wel altijd heel anders, hè. Toen had je ook maar één kind. Oh. Wou ik nog meer weten of zal ik het maar weer verdeugen? Ga je hem nog wat veel meer vertellen? Maar die dag was toen ook nog niet om. We hadden weer een nieuw terrasje op zacht en we zaten op uitgebreid één. De ober die bracht ons een kaart. Eerst een glasje drinken en we hadden ook soep en alles besteld. En die ober zegt, ja, jullie mogen gerust hier buiten eten hoor. Nou, het was gezellig en droog. En die ober die bracht ons de soep. En dan beugde ik me even zo over de tafel heen en dan pakte ik Bernd even zo bij mijn hand. Ik zeg, Bernd, mijn lieverd, wat hebben we toch een mooie dag met ons bij. Wat ben ik toch wies met jou. Het wordt me super wat warm om mijn harten. Bernd zegt, het is ook geen wonder, je hangt met je borst in de soep. Ah! Hoe romantisch, hè? Het is toch opvallend. Nou, hij moet televisie op de slaapkamer. Nee, ja. Ja, nee? Zal ik je hem vertellen? Wij hadden dat niet. Maar Bernd, mijn zoon, het was toch wat als wij nou toch televisie op de slaapkamer kregen? Konden we wat besperren, op tijd soms de verwarming uit, op tijd het lucht uit. Ik heb lang tegen kunnen. Maar wat doen wij vrouwen? Wij geven onze man weer hun zin. Nou, toen dat zegt hadden, dat moet ik een deur gaan. Ik heb Beert nog nooit zo rap op de fiets zien, achter die televisie aan. Het was ook zomaar klaar, ze boor nemen een paar gaten in de muur, een plateau erop, een beugels erop, plateau erop en klaar. Het was soms 7:30, Beert zegt, zullen we bedden? Oh, we gaan dan nog niet op bedden. 8:00, zullen we bedden? Ik zeg, ben mal, nog een kopje thee, kunnen we een potje rum hebben? Nee, laat eens nog maar. Ik heb het nog tot 9:00 uur kunnen stellen. En dan ben ik hier, ik lees altijd één nog. En ik heb altijd een boek op naar Casilé. En ook die avond, maar ben je direct op die televisie om met chauffeur natuurlijk. Ik had 2 bladzijden lezen, kon het heeft er ook niet bij, want het was me ook allemaal te droog. Ik heb boek neergelegd, de brillen af. Ik zeg, ben je die rustig met dat ding? Ik geslaan hem wel terug. Dat weet ik niet. Hoe laat of het was. Maar Isa Ben, wat aan mij om te strikken. Oh. En wat ik niet mis op. Ik zeg, wat is er? Niks. Ik zeg, wat doe je dan? Niks. Ik zeg, wat wil je dan toch? Hij zei, niks. Ik zeg, waarom zit hij dan niet een keer zo aan mij om te knippen met de vuur? Ach, mensen, ze gaan te slaan. Ik stuur de afstandsbediening. Oh, nee. Ja. Ja. We hadden de hoogte, niet? Ja. Ja. Genoeg verteld? Ja, prachtig. Ja. Zo was er ook een man. Die komt bij de huisarts. En die zegt tegen die dokter. Dokter, u moet mij helpen. Ik worstel zo met mijn seksuele gevoelens. U moet me helpen, dokter. De huisdokter zegt, meneer Pietersen, het zit u tussen uw oren. Ja, zei die man, dokter, dat weet ik wel, maar ik wil zo graag weer wat leren. Oh. Oh. Met 2 boezemvriendinnen. Wij zijn boezemvriendinnen geweest. Haha,
Maar wij spreken niet meer met elkaar. Wij kunnen elkaars bloed wel drinken. Nou ja. Want wij zijn zo stom geweest om met elkaar op vakantie te gaan. Ja. Ik ben Greetje, ik ben Jansie. We gingen met z'n tweetjes samen op vakantie. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien mekaar niet meer luchten, mekaar niet meer zien. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien maar kan niet meer luchten of zien. Nam ik bij? Moest zij fietsen? Ja, en als ik net begon, dan riep zij, Fini! Als ik een leuk terrasje aan het water had ontdekt, zei zij, ik wil naar huis, want de lucht die betrekt. Op ieder hotel had madame kritiek. Maar wou ik met de bus? Dan was zij al wagenziek. Genoot ik van het uitzicht, dan werd zij er duizelig van. Zag je een leuke kerel? Vond zij er niks aan. Ik ben Greetje, ik ben Jansie. We gingen met z'n tweetjes samen op vakantie. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien mekaar niet meer luchten, mekaar niet meer zien. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien mekaar niet meer luchten of zien. Wou ik in de zon? Dan had mevrouw geen zin. Ja, en zag ik een pension, dan was het haar te min. Wou ik naar Monte Carlo voor een avondje roulette? Zij zei, ik voel me niet lekker, ik ga vroeg naar bed. Als ik zei kip, dan had Greet geen trek. Maar was ik eens loyaal? Nou, dan was Greet de vrek. Greet. Ze ging geregeld winkelen, maar dat deed ze dan alleen. Ja, maar kocht ik een leuk jurkie, dan moest zij er net zo heen. Ik ben Greetje, ik ben Jansie. We gingen met z'n tweetjes samen op vakantie. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien mekaar niet meer luchten, mekaar niet meer zien. We waren dikke vrienden, maar we kunnen sindsdien mekaar niet meer luchten of zien. Dat waren dus twee boezemvriendinnen. Maar we krijgen nu twee gezworen kameraden. En ze gaan elke week samen naar de kegelclub. Maar ja, dat gaat natuurlijk niet altijd goed. Nee. Wat hebben jullie toch goed over? Ik gooi de zandeding zo in die kram. Ja man, en ook wat, nou, volgens mij was 7-8 keer. Geweldig. Ja. Geweldig, ja. En zonder doping. Ja, ook dat nog, ja. En die perbonte die had hem, daar is toch niet van gekomen. Ja, nee. Nee, jo, word ik kampioen. Ja, kan niet missen. Ja. Wat is toch stil op de straten? Oh, er is een weervoetbal bij de televisie. Man, wat denk je hoe leer is dit? Zie. 1:30. Oeh! Ja. Dan ben ik nog niet jarig. Nee. Nou, maar jouw vrouw die slaapt nog toch? Nou, dat weet ik niet. Oké. Of is het het woord? Oh, slaapt die. Nee, maar het is toch ook zo. Jo bent toch het hoofd van het gezin? Ah ja, maar als ze kwaad is, ben ik de kop van je. Ach, laat ik maar zo zeggen. Jo bent de heren. Ja, maar zei ik u bent net zo hard te worden. Man, wat ben je eigenlijk ook Piet Lutte? Ja, het is zo, je bent een kameraad. Ja, ik moet het eigenlijk wel even kwijt. Het is zo, hè. Als Jo ergens komt en je komt ergens binnen, dan komt er niks, hè. Dan is er niks. Dan kom ik binnen. Dan zijn de mensen doorheen. Ja. Daarheen! Ja. Ah, jongen, wat praat je dan slecht neer dan? Nou, wat is het dan? Daar heeft je. Vent. Ik ben ook geen kerel, geen man. Zo zat me naar zo vergisten, hè? Ja. Je bent er gewoon niet. Niks.
Laat mij nou eens aannemen dat ik er niet ben. No. Tim, die stel je daar zo te wazen? Ja. Ja. Een reis door de tijd. Er wordt een motorbootje gekocht en er was ook al hulp in de huishouding. Maar dat was niet meer zo nodig, want Manlief die ging meehelpen in de huishouding. Goedemorgen, lieveling. Goedemorgen. Zeg schat, het is prachtig weer. Zullen we vandaag eens een eindje gaan varen met onze motorboot? Gaan we de Loosdrechtse plassen op? Ja, lieverd, dat is heel fijn hoor. Ja. Maar jij bent nou 4 weken in de fut, hè? Ja. En we zouden samen het werk doen, want jij hebt mijn meisje ontslagen. Weet je nog wel, schat? Dus samen aan het werk. Ja, maar ik begrijp nou niet wat je tegenhoudt. Wat? Dat je tegenhoudt, het is toch prachtig weer. En wat moet ik doen dan? Nou, stofzuigen. Stofzuigen? Ja, stofzuigen. Beloofd is beloofd. En we gaan erin. Oh. Charlotte, waar is dan die stofzuiger? Oh god. Je moet het zo lekker, joh. Nou, hier. Zo. Staan. Ach, vent, dit is een stofzuiger en geen motorboot. Ik kan er dus nog niet zo heel veel van. Nee. We gaan nu even heel kort pauzeren, maar we zien u graag snel terug. Ja. Tot zo. Ja. Gaan we verder, we gaan weer beginnen daarmee met de meezingetjes. En als u ze kent, zingt u dan heel gezellig met ons mee. Hier komt Jaap met zijn trekharmonica. Thank you.
al die mooie liedjes. Ja, ja, leuk. We gaan verder met de grote verrassing. Zie eens, meneer Willems. Ja, is dat niet wat overdreven en dat op mijn leeftijd? Een mooi bloemetje in een knoopsgat. Dat staat feestelijk. Ja. Ja. Maar wel overdreven. Vind ik niet. U ziet er nog heel goed uit. Oh, dank u wel. Ja, goed. Willems, wat sta jij dan vrij? Is er iets? Zie je wat? Nee, het zit aan de voorkant. Bloemen, knap schat. Wat leuk, het lijkt van voorjaar. Ja, maar dat is het ook. Eind maart, de 30ste. Ah, januari, februari, maart. Ik werk hier nu al 3 maanden. Fijn dat je mij feliciteert, want ik heb het nog nooit ergens zo lang volgehouden. Oh ja, zij kon het ook niet weten. Zij is hier ook nog maar kort. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Gelukkig maar een halve dag. Het is zaterdag, hè? Ja, ik ben een echte bovenkom. Ja, zeg dat dan. Nou, ik ga de boel opruimen. Dat is altijd wat verstandig. Hij wel het mikpunt. Zo, Willems. Is alles in orde voor de belastingdienst? Jawel. Ja, en de post heb je weggebracht en de klanten zijn tevreden? Alles in kan en nekker. Wat een vreemde opmerking. Maar wat is dit? U lijkt wel een vuivende losbol. Ik hou niet van de bloemenkorso. Op dit kantoor wil ik orde en netheid. Mijn vader Zaliger, oprichter van dit bedrijf, die zei altijd, als iemand een tinteling in zijn ogen heeft, dan is er iets. Hij zei, jongen, nip nooit te vroeg de kerk der vreugde. Want wie één keer nipt, die blijft nippen. Ja, dat weet ik. Al 60 jaar. Vandaag precies 60. Ja. Een vrolijke boekhouder, hè? Die is verdacht. U kunt van uw salaris niet vrolijk zijn. Oh. Nee, dat is het. Zeg dat. Dat past niet. Maar wat zei u? 60 jaar, dat is een gevaarlijke leeftijd. Ja, ja. Een keerpunt in het leven. Dus, luister goed. Ga rechtuit. Mijn vader Zaliger. Nou, oprichter van dit bedrijf. Ja, ja. Je had een spreekwoord. Die Clara Devorada Tante. Rondo Vita di Pomoranza. Weet u wat dat betekent? Ik denk oude klaren en biljarten. Nee! Ach, meneer Willems. Wat is dit nou? Wat zielig. Heeft u er zin om vanavond bij mij te komen? Dan maken wij het gezellig. En ik heb ook een hele grote verrassing voor u. Kan dat, hè? De baas noemt mij een vuivende losbol. En die bloem wil hij ook niet. Die bloem wil hij ook niet? Nee. Nou, daar hebben wij helemaal niks mee te maken. Tot vanavond 7 uur. 60 jaar is zo gek nog niet. Nee. Ik denk dat het belstuk is. Volgens mij moet meneer Willems er bijna zijn. Ik weet niet wat het is. Komt.
en maak het u gemakkelijk, zou ik zeggen. Dan schenk ik eventjes wat in. Twee klontjes suiker en een klein beetje wijn. Oeh, dat zeg ik verkeerd. God, dat is meer dan. U dacht dat u suiker nodig had. Nou, dat is niet zo. Dank u wel. Alsjeblieft. Proost. Gezondheid. Ik lijk op Pieter Olie. Ach, het is wel. Er komt geen drink dit spul nooit. Maar het begint al wat te smaken. Moet je zien, de bril beslaat me ervan. Dan doe ik dat gewoon even af. Hoi. Ja, zit hier niet meer. Zo. Schiet mij dan maar in. Zo. Niet meer. Zo, meneer Willems. Ik zie dat u mooie blauwe ogen heeft. Oh. Is dat smoesje? Gezellig, hè? Ja, heel gezellig. Zo ken ik helemaal niet. Je bent heel anders op kantoor. Ja. Oh, die te vrij kort. Nou bent u een beetje stout. Ja. Maar oh, mijn lieve Mathilde, als jij eens wist wat ik wilde. Ik ga me vlug even verkleden. Toch zo. En doe alles maar uit. Doe alles maar uit. Hij durft het wel. Ach, ja. Oh, nee, hè. Wat lief nou, kom nou. Willem, tot 10 tellen, dan kom ik. Hoe gaat het? 1, 2, 3, 4, 5, en 5 is 10. Ik doe het lucht dan. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria. Hoera, hoera, hoera. Die moet een paar dagen op reis. En zijn vrouw krijgt dan onverwachts bezoek van een vriend. Hun gesprek is wel vreemd. Ze hebben een eigen taal. Alles begint met de letter G. Gewoon genieten. Gezellig! Ja. Goedenavond, Gemma. Gezellig. Geheel gezelschapsloos. Geen gade. Gijs ging gisteren naar Graalgietoorn, Groningen. Was je mee? Oh, gevlieg, gedraaf, gehaald. Ga zitten. Glaasje? Graag. Graag. Grenadine? Gadverdamme. Geen gin? Geen gin gekocht. Graan geleverd. Graan geleverd. Goed.
Gezondheid. Gaat goed. Geel zucht. Genezen. Gelukkig. Geel zucht, ja. Geniet. Gezellig. Gijs gaat geregeld. Gijs, gisteren gegaan. Groothandel, groente, groothandel, goudmijn. Geliefde Gemma. Goede gelegenheid. Gek Gerrit. Gemma, geef gas. Oh, Gerrit, Gerrit. Gekruide geitenkaas vergeten. Ja, dat gezond. Geen gevoel. Gemma. Gestoel. Gemaal. Gearriveerd. Ga. Ga. Gemene geluiper. Gijs. Gewoon gezellig. Gebabbeld. Gekruide geitenkaas gebabbeld. Genade. Genoegen. Gewoon. Genoten. Ga. Gijs. Gijs, wat ga je doen? Ga. Ga weer. Geen geweld gebruiken. Geen geschiet. Groot geweld. Gewond. Gewond. Geraakt. Gewond. Ga. Geen geschiet. Geen geweld gebruiken. Goed geraakt. Gewond. Gewond. Gevlucht. Goed geraakt. Dat is wel schier studeren geweest. Gearresteerd. Gijs. Gedood. Gijs. Gevangenis. Grote grutte. Grapje. Goeie gauwer, goeie gozer. Gemene rikker. Ja, het einde van de reis komt steeds dichterbij. En het wordt steeds moderner en moderner. Het gezegde, eten wat de pot schaft, dat bestaat niet meer. Eten! Ja. Ja. Kom er aan. Doe ze zeven uur tijd. Wat koud één. Ja. Ja. Kom er aan. Ik
Ja, ja, er was weinig aandacht voor elkaar. Ja, precies. We houden ermee op en ik hoop dat u allemaal heeft genoten. Ja, ja. En reis door de tijd en we hebben echt alles laten passeren. Maar hier komen ze nog eenmaal met de eindliedjes. Verder dan ooit, zo dicht bij huis, rust in de wadens nood. Wat heeft de angst met ons gedaan? Laat alles wat ademt in vrede bestaan.
Ik zeg dank voor het leven, gevuld met muziek. Ja, je hebt me doen stralen als een ster in de nacht. En ik hoop dat ik ook nog plezier heb gebracht. De jeugd van toen. Nu weer verlaten aan alles om de reis. De hart wil in de vaten, dat is u wel gewend. Had u het wel wat naar uw zin en had u veel plezier. Laat u het ons dan weten, dan komen we graag weer hier. En dat nu weer verlaten aan alles om de reis. Maar wat u wel in de vaten, dan is u wel bekend. Had u het wel wat naar uw zin en had u veel plezier. Laat u het